Goedenavond en welkom bij het programma waarin we op zoek gaan naar een geschikte vakantiejob voor onze gast. We staan vandaag in het hartje van Limburg tussen het groen en bij helder weer en met een beetje geluk kan je hier Dana Winner zien voorbij wandelen. Zij is vandaag onze gast en voor haar zoeken we vandaag passend werk. Welkom Dana. Dag Jan. Jij hebt je formulier keurig ingevuld. We gaan even een paar dingen overlopen. Winner Dana, 35 jaar, dat klopt. Ja. Getrouwd en moeder van Chinook. Ja. Dat is een heel aparte naam. Wat betekent die naam? Het is eigenlijk de wind van de Rocky Mountains. De wind van de Rocky Mountains. De wind van de Rocky Mountains, ja. Ik zie ook staan, echte naam, Chantal van Lee. Ja. Jouw man thuis, wat zegt hij dan? Chantal, Dana of gewoon Sjoeke? Nee, Sjoeke, dat zegt hij niet. Nee? Maar ja, Wilfried die zal heel zelden mijn echte naam zeggen. Die zal meer troetelnaam. Die zegt heel dikwijls Bolleke, ja. Bolleke. Maar ik zal gewoon Dana zeggen dan. Dat is goed, ja. Okay. Dana, jij was de jongste van vijf, zie ik. De jongste, dat is meestal een beetje een bedorven verwendnest. Was dat bij jou ook het geval? Wel heel veel wordt die opmerking gemaakt die je nu maakt. Maar ik heb zo het gevoel, bij ons was dat niet zo. We zijn eigenlijk allemaal een beetje gelijk voor de wet. Nu nog trouwens altijd. En ik heb het gevoel dat dat ook goed is, want ik heb altijd voor de dingen die ik graag wou, ondanks dat het misschien een beetje indruist tegen de principes van bij ons thuis, dat ik toch nog altijd... Waren ze streng, jouw ouders? Ja, ik heb vrij strenge ouders gehad. Ik ben er wel dankbaar om, omdat ik zo het gevoel heb van dit geeft mij ook bepaalde waarden in mijn leven die toch niet onbelangrijk zijn. En, dat je 's ochtends uit je bed kan en zo? Nee, maar dat zit in mijn genen waarschijnlijk. Dat ik eruit kan of dat ik er niet uit kan. Maar ik heb zo het gevoel van dus, respect hebben ze mij voor een stuk ook. En dat vind ik eigenlijk een heel belangrijke waarde in het leven, zowel voor jezelf als voor anderen. Als zangeres ben je niet echt een wilde hè, op het podium zoals Tina Turner of Zora. Maar was je nu als klein kind ook al zo'n braaf, lief meisje? Ik durf u eerlijk zeggen, zoals ik tussen de massa ben, dan kan ik vrij uitbundig zijn. En, wat deed Dana Winner op een zaterdagmiddag als ze vrij had van school? Zat hij met de Barbies te spelen? In de morgen zo. 'S morgens dan vond ik dat plezant. Zo tot het middaguur, maar dan was ook de tijd aangebroken dat ik echt moest uitbreken. Letterlijk dan, want dan ging ik voetballen, dan ging ik in de bossen spelen, dan ging ik eigenlijk echt ravotten zo. En liefst met jongens. Liefst met de jongens? Ja, omdat dat zoiets was van, daar kon ik mij, die waren iets ruwer zo. En ik voor mij mocht het wel eens alle de beuk erin zo. Ja. Zeg, met strenge, strikte ouders, was dat een probleem als je met een lief kwam aanzitten? Ik had wel behoefte aan iemand, dat is ook wel zo. Ik ben niet zo dat ik nogal een flirtkous was van links naar rechts. Zo. Dus ik had behoefte aan één persoon en ik vond die op vrij jonge leeftijd, 15, 16 jaar. Hij studeerde geneeskunde in Diepenbeek. Een student geneeskunde, dat is voor ouders toch een aantrekkelijke partij? Ja, maar het was niet zo van, thuis hebben ze niet zo, is het niet zo belangrijk dat, dat het aanzien of wat dan ook, maar zo het gevoel van, ja, die jongen moet nog 7 jaar gaan studeren en jij wilt daar nu mee gaan, wat gaat dat allemaal? Weet je, ouders die denken natuurlijk op langere termijn, maar ik had zo het gevoel van, ik voel mij goed. En, ja. Dus je liet je daar niet door weerhouden? Nee, ik ben nogal een vechter. Zo. Ik heb zo het gevoel van dat als ik achter iets sta, dan ga ik er ook voor. Wat wilde jij toen worden? Maar ik had heel veel in het. Ik wilde heel graag in het onderwijs. Nederlands Godsdienst Engels, dat was eigenlijk echt iets wat mij heel erg aansprak. Regentaat, maar dat was een heel moeilijke keuze. Ik wou ook heel graag in de sociale sector, dus in het ziekenhuis misschien wel verpleegster of zo. En, ja, maar ik zie staan dat je in de marketing bent terechtgekomen. Ja, dat was eigenlijk toen omdat er een overaanbod was van beide. Dus er waren heel veel verpleegsters op dat moment en er waren heel veel regentessen en regenten en zo. En ik had zo het gevoel van, ja, als ik dan uitkom en ik kan dan niet beginnen, dan vind ik het ook zonde. Want dat is zoiets, daar leer je voor en daar wil je ook voor gaan. Dan kom je niet in een andere sector terecht, in principe. Maar ja, toen ging ik marketing studeren, dat was echt totaal de bal verkeerd. Dus ik heb dat ook een jaar... Een beetje plezier gehad, maar dat is eigenlijk... Marketing, dat is eigenlijk leren hoe je iets moet verkopen. Iets verkopen, ja. Ik heb het gevoel, verkopen dat is iets, dat heb je of dat heb je niet. Ze kunnen dat wel natuurlijk een beetje bijschaven, maar ik heb het gevoel, dat heb je of dat heb je niet. En heb je dat? Ik heb iets in mijn oog. Ik heb een beestje in mijn oog. Wacht, ik zal eens kijken. Ik lees dat je eerste groep, dat een kleinkunstgroep was, Scharnier. Hoe kwam je daarbij terecht? Wij hebben elkaar volgens mij gewoon leren kennen met een gewoon gesprek.
En toen zeiden ze, wij zingen. We zijn een klein kunstgroep Scharnier. En wilt je bij ons niet komen zingen? Volgens mij is het zo gegaan. We hebben geen auditie of wat. Er is gewoon niks geweest. Maar dat is gewoon... Ik kwam in die groep terecht en er was er dan ene die werkte in het ziekenhuis. En ik werkte dan op de OCMW. Ah, die werkte in het ziekenhuis. Ja. En wat voor liedjes zongen jullie? Dat ging over heel lichtvoetige dingen. Want er was Marcel, die schreef de nummer zelf. En dat ging zelfs tot liedjes over, over kanker en over ziektes en zo. Dus het was eigenlijk heel... Een beetje een medische kleinkunstgroep. Nee, niet medisch, maar ik bedoel, het ging eigenlijk over zwaardere dingen. En het ging ook over lichte dingen, dus het ging eigenlijk een beetje... Later kwamen dan al die grote hits, hè, De Oude Man en de Zee, Woordenloos, Westenwind. Maar ben jij nu iemand die zich echt thuis voelt op het podium? Ik weet, de eerste keer dat je in Vorst optrad, dan werd je in een mand neergelaten op het podium. Ja. Is dat niet een beetje symbolisch voor jou? Dat is inderdaad wel symbolisch, maar ik ben iemand met verschrikkelijke hoogtevrees. Dus, en we hadden dat was eigenlijk een beetje het punt. Ze hadden namiddags dat niet kunnen repeteren, omdat die mand die moest nog in de hoogte geplaatst worden. En ze waren dus nog met heel die toestanden bezig. Dus 's avonds moest ik er gewoon in. En ik heb me echt ongelooflijk vastgehouden toen ik naar beneden kwam. Want er was zoiets van, ja, die micro hier. En daar was dan ook nog een geritsel zo van die micro op die mand. Mm. En dan werd ik naar beneden gelaten. En dan mijn kabel die ging dan ook nog vast. Dus allee, het was eigenlijk toch wel een beetje een bizarre toestand. Maar eigenlijk op zich heeft het wel zijn charmes, ja. Zeg, voor hetzelfde geld hadden we jou nooit op een podium gezien, maar in Sportweekend. Ja. Dat scheelde maar een centimeter of 10. Zeker, ja. Want nu is het... ik ben heel klein. Ik ben maar 1,65 meter. Nee, dat is... Ik ben maar een... en ik speelde heel graag volleybal. Dus dat was eigenlijk echt mijn grote ambitie om een sport iets te doen, ja. Van ja, ik mis het wel. Ik moet eerlijk toegeven, ik mis dat. Want dat is iets... Dat was een stuk van mijn leven, zo. En ik leefde daar ook echt voor. En, maar als ze me bijvoorbeeld uit het team haalden, terwijl ik goed aan het spelen was, dan was ik ook razend kwaad. We hebben ooit één voorval gehad. Mag ik dat vertellen? Ja, natuurlijk. En we gingen in Diepenbeek spelen. En Diepenbeek, dat was zo echt op dat moment, die stonden eigenlijk praktisch gelijk met ons. Dus we waren eigenlijk de titelverdedigers. En ik was niet gaan trainen. Dus de afspraak was, kijk, niet trainen, staat niet in de wedstrijd. Dus ik stond er niet in. En ik was zo gebrand, want ik was zo hevig op dat moment. Ik stond echt op scherp. En hij liet mij niet spelen. En we waren aan het verliezen. En we waren serieus aan het verliezen, ik dacht. En eigenlijk had ik innerlijk een beetje zo van... Ja, ik sta er niet op, dus ze verliezen nu. Het zal ze leren. Ja, maar het zal ze leren. Maar toen, ja, hij zag dus eigenlijk van, we moeten iets gaan doen. Van, ik wil niet pretentieus overkomen, maar zo is het gewoon gegaan. Zo is het. En in een keer zetten ze mij op en we hebben die match gewonnen. En dat was echt zoiets van... Maar ik heb daar mijn les ook wel uit geleerd. Kijk, van, je gaat niet trainen. Of ik had toen eigenlijk wel iets uitgestoken en dat had ik niet mogen doen. En daarmee stond ik niet in de wedstrijd. En wat had je uitgestoken? Van mijn lief kwam toen naar de volleybal kijken. Ik had dan zo, het was juist 1 april. En ik dacht van ja, dit is het moment. Dus ik had een suikertang genomen. En ik had die over mijn vinger gedaan en ik had dat ingedraaid. Dus dat leek of dat ik mijn vinger verspalkt had. Dus ik kwam toe en ik kon zogezegd niet mee trainen. En dus ik had een kans om met mijn lief te zijn op dat moment. Mm. En ze zeiden, oké, ze waren dat te weten gekomen. Ze zeiden van oké, jij staat volgende week niet in de wedstrijd. En dat vond ik wel heel erg, dus ik heb mijn les daar wel uit geleerd. Dit heeft zijn charmes ook. Ik heb zo het gevoel van, allee, dat zijn zo van die dingen in je leven en dus, dat is toch plezant. Dat je daar achteraf kunt over op terugdenken van, ja, dat is toch toen gebeurd en ja, oh ja, dat is toch plezant. Ja. Bij speciale gaven vult Dana Winner in en val nu niet van uw stoel, dames en heren. Kogelstoten. Dana, bij kogelstoten denk ik aan van die dikke Russische matrones. Hoe komt een frail meisje als jij bij zo'n forse discipline terecht? Wel ongeveer zo'n meer dan 20 jaar geleden. Want ik denk dat ik iets van een 14, 15 jaar was. Mm-hmm. Zat ik op het middelbaar. En ik heb eigenlijk toen heel veel sporten op school gedaan. Ook atletiek. En dan gaan ze een beetje... Kijken ze een beetje de kat uit de boom. Welke discipline ze eigenlijk... Was ik eigenlijk goed en ik was dan ook in spurt en aflossing en zo, maar ook kogelstoten stak er bovenuit. En hoe ver kon jij toen zo'n ding gooien? Zoiets van een 6,90 meter, denk ik. 6,90 meter. Zullen we eens kijken wat je er vandaag nog van terecht bent? Ja. Oké. Okay. Kijk, Dana, wij beginnen er een pin gestoken op jouw persoonlijke kort. Ja. De opdracht is verder gooien. Oké, ik zal mijn best doen. Dames en heren, wij gaan kijken naar de poging van nummer 41, Dana Winner, om haar persoonlijk record van 6,90 meter te verbreken.
En wij zijn zeer benieuwd om naar de uitslag te gaan kijken, maar dat lijkt mij een verbetering van haar persoonlijk record. Je bent ondertussen moeder geworden, je bent helemaal uit conditie en je gooit bijna 2 meter verder dan vroeger. Gefeliciteerd. Merci. Je stijgt in mijn achting. Wat doet Dana Winner als ze haar zin niet krijgt? Dan ga ik toch proberen het zo in die banen te leiden, dat ik toch ergens op het punt kom dat ik toch mijn zin krijg, dat ik daar toch wel ergens... Stiekem manoeuvreren, zo? Ja, daarom hoeft dat niet stiekem te zijn, maar ik durf... Ze kennen mij ondertussen ook wel. De mensen rondom mij die weten dat ik er wel voor ga en dat ik probeer toch mijn zin door te krijgen. Als jij iets in je hoofd hebt, dan zal het zo zijn. Ja. Zeg, wat gebeurt er als Dana Winner verliest? Met 4 op een rij, bijvoorbeeld. Ik wil dan nog een keer spelen. Ja? Ja. Tot je wint? Ik ga misschien toch wel blijven verder spelen totdat ik een keer win, ja. Allee, ja. Zou je vals spelen? Dat zit niet in mij. Dat haat ik ook. Ik haat liegen en bedriegen. Dus ook zowel in het spel. Dus ik vind dat niet plezant. Je moet wel proberen eerlijk te winnen. Toen wij met Soul Sister op tournee gingen, dan sliepen wij met 18 man op een bus. En kregen we 1 hamburger, de man, per dag. Ik kan me voorstellen dat op jouw buitenlandse tournees wel anders gaat. Het kan wel eens lekker zijn. Lekker een hamburger. Dat is goed. En met 18 man op een bus kan heel gezellig zijn. Ja, is ook zo, dat geloof ik. Zou jij met 18 man op een bus kruipen? Dat ligt eraan. We hebben ook kampen gedaan vroeger. En dat vond ik eigenlijk ook heel gezellig, want het heeft een avontuurlijk iets. Nu, inderdaad, zoals je zegt, we zijn inderdaad op tournee geweest. En ik ben blij dat ik het niet zelf moest betalen, want dat waren suites die zo immens duur waren, dat ik soms ook wel het gevoel had van... Dit hoeft ook echt niet. Dit is... Hoeveel per nacht? Ja, ik heb me laten vertellen dat het 180 per nacht was. 180.000 frank per nacht. En dan had ik zo het gevoel, ik ben 180.000 frank per nacht? Ja. In een hotel voor inkomen. Dat is het toch met ontbijt? Mag ik hopen. Met ontbijt. Ja. Ben jij iemand die daarop staat? Zo van, het moet een beetje luxueus zijn of denk het niet zo nauw? Wat ik wel belangrijk vind is hygiëne. Ik ben heel erg op hygiëne gesteld. Ik vind het... Niet onbelangrijk dat ik 's morgens een douche kan nemen en dat ik er fris, dat je zelf fris kunt opfrissen, dat vind ik belangrijk. Maar het hoeft voor mij die overmatige luxe niet te zijn. Mm-hmm. Dat is, want hoe lang zit je op je kamer? Heel weinig. Ja. Nu, het is wel natuurlijk wel plezant dat je kunt gaan relaxen. Dat is ook wel plezant. Als je op tournee zit, weet je dat zelf ook. Dan kun je natuurlijk op je bus gaan slapen. Dat is ook zo, maar het is toch plezant dat je direct en gestrekt kunt gaan leven. Ik kwam eens thuis van zo'n tournee, 6 weken Duitsland, en ik kwam binnen. En mijn dochter van 2 toen, Ella, die zat op de schoot van mijn vrouw. En ik kwam binnen en mijn dochter keek naar mijn vrouw van... Wie is in godsnaam die vent? Mm-hmm. Is jou dat al overkomen met Chinook? Gelukkig nog niet, maar ik vertrek nu, volgende week, voor een week naar Dubai. En dat is voor de eerste keer dat ze niet meegaat, voor 4 dagen. En ik moet... Eerlijk toegeven, dat is met pijn in mijn hart. Omdat vroeger als ik mijn hond moest achterlaten, was het al iets zo van, ik moet die achterlaten. Dus nu gaat dat een kind zijn. En... Zou je dat lukken voor een maand of nee, 2 maanden? Nee, niet. Oké. Okay. Wij geloven natuurlijk alles wat Dana Winner vertelt, maar we horen toch eens ook graag een andere klok luiden. En die andere klok, dat is vandaag de juffrouw van het 6e leerjaar van de Vrije Basisschool in Kermt. Juffrouw Claire. Juffrouw Claire. Als hij goed keek naar de aanhalingstekens. Dag, mijn allerliefste. Dana. Hoe gaat het ermee? Goed. Ook goed. Ook goed. En wie hoort er graag Dana Winner? Ja, maar we hebben al bepaalde liedjes geïmiteerd, hoor. Ja. Bijvoorbeeld tijdens het kersttoneel. Welk liedje brengen we dan altijd naar voren? Duizenden mooie dromen. Kijk, wie kan dat zingen? Wie kan dat even zingen? Ja? 1, 2. Duizenden mooie dromen heb ik diep in mij bewaard. Ik wil ze uitzien komen, ze raken nooit.
Juffrouw Klerk, kon ze dat ook al zo goed toen ze... Ja. Toen ze Maar ze had ongelooflijk goed getraind. Ze had die présence ergens. Ja. U zag dat ze showtalent had? Ja, toch wel. En Dana heeft toch heel veel uit haar jeugd overgehouden. Eerst en vooral haar spontane lach. En ten tweede haar manier van stappen. Oh. Echt waar? Ja. Ik zie ze nog net voor me zitten. En ten derde vond ik ook die taalvaardigheid, op die leeftijd dan. Mm-hmm. Die klankzuivere stem vind ik... Was hij een braaf kind? Ja. Een joviaal kind, een enthousiast kind. Wat heet je braaf? Dat vind ik een beetje te sumier. Een haantje de voorste? Nee, sportief vooral. Joviaal. Dana zag je nooit alleen. Dana zocht graag gezelschap van anderen. Ze zit nu met sommige kinderen ook. Ja. Dat was ook wel zo, ja. Juffrouw Claire, bent u eigenlijk ook niet een beetje trots op Dana? Het is toch eigenlijk ook een beetje uw succes? Dan moet u, nee, mijn succes niet, maar dan moet u vragen aan de kinderen. Oh, ik hou echt van haar. Ja? Van haar liedjes en echt zo van, kijk, hoe vaak zegt juf niet, kijk eens wat Dana al bereikt heeft. Ik hoop dat ik je later terugzie, dat je gelukkig bent, want daar draait het om. Ik denk dat Dana heel gelukkig is en zo wil ik hen allemaal terugzien. Want nu op het moment kunnen kinderen je zoveel geven als je wil, maar het is toch in het latere leven dat ze het zo een beetje moeten waarmaken. En Dana heeft dat gedaan. En ook om wie ze is. Ik vind zo dat ze op een heel simpele manier mensen gelukkig kan maken. En daar hou ik van. Niet van dat theatrale gedoe, dat moet niet. Dana, we zijn er bijna. Ik heb voor jou nog een kleine reeks vragen. De bedoeling is dat je onmiddellijk antwoordt zonder na te denken. Oké? Oké. Een leugen om bestwil of de harde waarheid? De harde waarheid. Ook als ze kwetst? Ook als ze kwetst. Moeder Teresa of Céline Dion? Moeder Teresa. Dat is waar, die zingt beter. Een nacht in het bos of een nacht in het ziekenhuis? Een nacht in het bos. Ja? Ik ben niet bang in het donker? Ik ben bang in het donker. Ik voel het alleen. Helemaal alleen. Ja, helemaal alleen. De nacht in het ziekenhuis mag ik even vragen. Als patiënt bedoelt je of hoe? Ja. Als patiënt? Ja. Ja, geef me dan toch maar een nacht in het bos. Ja. Wat doe je als je bang bent in het donker? Heb je daar een middeltje tegen? Ik zing en fluit. Om de spoken weg te jagen? Ja. Een enthousiast publiek of een stijf publiek? Een enthousiast publiek. Uh-huh. Een expeditie naar de Zuidpool of een trip naar Londen? Expositie naar de Zuidpool. Ja? Ja. Naar de pinguïns. Ja, ik hou van dieren en het is een onbekend iets en ik wil het wel wagen. Oké. Dana, ik denk dat ik genoeg weet. Als ik alles eens op een rijtje zet, je hebt een goede fysieke conditie, je wordt niet graag tegengesproken en je houdt van een enthousiast publiek. Ik heb iets voor jou. Ja? Je laat nog een dikke prot ook nog. Ja?